Historische kanaalpraai. La Bude Vanogo. Zaterdag 5 augustus 2023. Attracties en tradities op een boot in het herstel 150-160 jaar gezamenlijk slavernijverleden. You are included. Cultuur.com. Suriname altijd erbij. Kledingcode. Culturele en traditionele kleding. In de line-up. TV en Stoffie. Kees Koentakinte uit Suriname. Verloting en verrassing. Opstappen. Eiroostijger. De Ruiterkade om 11:30 's morgens. Eindevaart. Westerdok. Voor meer informatie scan de QR-code. Zaterdag 5 augustus is de grote dag van de historische kanaalpraai. Mede mogelijk gemaakt door Cultuur. Cultuur.com. Scan de QR-code. Attention. Zo. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, bega doti ano sheng na tambum fui ala, missy. You kulturu ano sheng. Ai mensen, Udoro Baka, Culturo TV, is je toch? En vandaag zijn we weer met een speciale editie. Vandaag zijn we bij de Fosten koto gala. Hier in Rotterdam. En we gaan het meemaken. Is je toch? Het is een, het gaat over de klederdracht van de Surinaamse cultuur. Het heeft natuurlijk ook een verhaal. De koto's staan ergens voor. Het komt ergens vandaan. En het is georganiseerd door een hele prachtige, sterke vrouw. Een Jesma. We hebben elkaar op een contact Gadovas hier ontmoet. Ja, zodoende zijn wij hier. En we gaan haar zometeen opzoeken. Haar naam is Claire. En dan zien we zometeen ook het gezicht erbij. Stay tuned. We gaan zo beginnen. Hi mensen, sweetie, bigi waka is je toch? We hier de pokoe. We gaan lekker naar binnen, we gaan kijken, gaan genieten. Go weer. Go, go. Ja? Oké. Let's go. Goeiedag mevrouw. Cultuur TV. Goedenavond, Helen Kastelen is er als de kippenbij. Goed zo mevrouw, u ziet er mooi uit. Hartstikke bedankt, ik doe altijd mijn best. Ik weet dat ik de mooiste ben. U bent de mooiste sowieso, omdat u dat zegt. Hiep, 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 hiep. Pro. Cultuur TV. Mooie oma's. Ai brangana sisas. Differenti, rutu. En je ziet het is een mooie happening. Het is gewoon mooi om te zien hoe een klein zaadje kan opgroeien tot een mooie prachtige boom. Want zo zie ik het. Hoe het is gegaan met onze Sisa. Deze Sisa heeft gevochten 4 maanden lang om dit te realiseren. En vandaag zien we de vrucht ervan. Dat is gewoon mooi te zien. Hey, laten we ook gaan kijken wat we leuke dingen we allemaal tegenkomen hier zo. Op zo'n mooie koto gala. Ologu. Goeiedag. Mag ik u wat vragen? Wat heeft u hier gebracht op deze koto gala? Oh, ze zijn eigenlijk van mijn broer die loopt hier rond. Maar het zijn allemaal kralen, zoals onze Kulturu-kralen. En deze maskers heeft hij ook gemaakt, althans zijn vrouw. Maken jullie die zelf, die kettingen? Zijn vrouw. Wauw. Prachtig. Alles maakt u zelf? Dit ook. Dit is op de hand gemaakt, met eigen anu. Creatief. Ik zou
zou niet kunnen. Dit is kunst. Dit is kunst, kunst. Ook die oorbellen heeft ze zelf vervaardigd. En mevrouw zegt ook de oorbellen is allemaal op eigen hand gemaakt. Prachtig. Wauw. Goeiedag mevrouw. Hoe gaat het met u? Ik mag het uitstekend. Wat heeft u hier gebracht? Nou, ik ben hier gekomen om mijn oom te helpen om de kralen te verkopen hier zo en de oorbellen. Weer op zo'n culturele dag. Ja, precies. En genieten jullie een beetje? Ja, we genieten geweldig, ja. Dankjewel voor jullie mooie werk. En ik hoop dat jullie veel verkopen vandaag. Ja? En ik hoop dat jij ook koopt. Ik ga mijn best doen. Lobby! Volgende tapra. Koekjes. Lekkere koekjes. Kolenkoek. Ai, misschien de Masena koekjes. Shuti. Fakka boys. Kulturo TV. Je ziet toch? Ik heb een vraagje, man. Als allereerste. Wat heeft jou hier gebracht vandaag? Sowieso mijn stiefmoeder. Ik sta hier voor support om een groep te supporteren voor dit feest te organiseren. Oké, lekker man. En ja, wat voor koekjes zijn dit eigenlijk? Ken je ze allemaal bij naam? Dit is Masena koek. Masena koek. Dit is Masena koek. Dit is kokoskoek. En dit is kaaskoek. Hoe heet dit twee? We hebben bruin, geel, kokos, kaaskoekjes, Masena koekjes. Dat was het eigenlijk allemaal. En hebben jullie die ook zelf gemaakt ook? Nee, die heeft mijn moeder allemaal gemaakt. Wat zeg je? Mijn moeder heeft ze allemaal gemaakt. Je moeder heeft alles zelf gemaakt. Je ziet toch? Zijn moeder heeft alles zelf gemaakt. Hier alleen maar creatieve mensen. Dat is mooi om te zien. Tranga. Brada, gaan jullie zo door hier hè? Dankjewel. Gaan jullie zo door? Ja, dankjewel. Jullie ook. Gaan jullie ook zo door, man. Ja, man. Lobby, krak die. Hoi, man. Goeiedag. Hallo. Goeiedag mevrouw. Kulturo TV. Hoe gaat het met u? Goed hoor. En mag je wat vragen? Wat heeft u hier gebracht op deze koto gala? Ik heb naar de Rotterdam ben gekomen om aan te tonen dat het culturele gedeelte van de Anissa niet vergeten mag worden. Wauw. En wat betekent koto voor u? Koto betekent eigenlijk het verleden met een kleur. Want er zijn verschillende kleuren die aangeven hoe het vroeger was. En wij zijn vol vreugde, we hebben alle kleuren van de regenboog. Inderdaad. Alle kleuren van de regenboog. Nogmaals, umblaka toch. In de kleur zwart zitten alle kleuren van de regenboog. En dat je ziet dit aan de koto missie. En we zijn er trots op. Deze mensen nog. Lobby brengen aan Sisas. Jullie zien er allemaal prachtig uit. En jullie hebben leuke dingen op de tafel. Wat brengt jullie hier vandaag? Gezelligheid, cultuur en gewoon samen zijn. Gezelligheid, cultuur en samen zijn. Tranga. En wat betekent koto voor jou? Koto. Wat betekent dat voor jou? Is de Surinaamse klederdracht van vroeger, die we nog steeds groot moeten houden. En gewoon niet vergeten waar we vandaan komen. Ai, mooi man. En vind jij dat mensen de klederdracht wat vaker mogen vertegenwoordigen in de maatschappij? Sowieso, als het aan mij ligt, mogen ze het elke dag dragen. Ja, precies. Dus jij ziet liever een oma in een kottoweri dan een spijkerbroek? Mag van mij allebei, maar als ze het doen, is het alleen maar mooi meegenomen. Ai, sweetie man, trange man. En mevrouw en meneer, ik zie dat jullie ook mooie culturele sieraden op de tafels hebben staan. En mijn vraag aan jullie is, maken jullie die ook zelf? Zeker, voor een groot gedeelte zeker. En op zulke grote events als vandaag, dan kopen wij ook het een en ander in en stemmen we ons eigenlijk af op het publiek. Ja, precies. En wat is koto voor u? Goeie vraag. Koto is voor mij mijn identiteit, mijn traditie. Ja,
dragen waar ik me thuis in voel, eigenlijk. Mooi man. Traditie en wat zei je als laatst? Thuiskomen. En thuiskomen, dus jezelf zijn. Toch? Ah, oké, mooi man. Thank you man. Hey brada. En wat is koto voor jou dan? Een gedeelte van wie ik ben, een gedeelte van mijn opvoeding, een gedeelte van mijn identiteit, de mensen die voor mij waren, mijn voorouders. Mijn moeder heb ik in kotos gezien, mijn voorouders, mijn oma. Dus het is een gedeelte van wie ik ben en hoe ik ben opgegroeid. Dus het hoort gewoon bij mij, zoals mens. Jouw identiteit gewoon eigenlijk. In woord gewoon. Ja man, lobby maar trangen man. Trangen man. Misschien tot zo. Zo niet. Veel succes en een fijne avond. Ja man, lobby krakt jullie allemaal. Hai, ciao. Ja, man. We hebben zojuist genoten van de lekkere muziek van Sweetie Ting. Dat is wat deze mensen komen brengen. Het is vandaag ook een lekkere tijd, vooral met de opening van de koto gala. En dit is de bandleider van Sweetie Ting. Goeiedag meneer. Goeiedag. Wat is uw naam? Mijn naam is Raoul Upsel, eersteling. Ik ben inderdaad de bandleider van Sweetie Ting. Van Sweetie Ting. En hoe lang bestaan jullie al? Sweetie Ting bestaat nu al 11 jaar. We zijn gestart gewoon als een koraalgroep, alleen maar blazers. En op een gegeven moment hebben we hem uitgebreid naar groot bazuin. En toen naar een cassicco-band, de vraag van het publiek. Dus we proberen alle markten te voldoen. Ja, precies. Mooi man. En van waar kennen jullie Differenti eigenlijk? Wat is de connectie met Sweetie Ting en Differenti? Wat is de connectie? We zijn in contact gekomen met de dames van Differenti Route, met name Claire, via een van onze bandleden. Dat is de nicht van en ze was op zoek naar een band die vandaag de opening kon verrichten. Wij zeggen altijd Sweetie Ting, we spelen voor iedereen, maar onze focus is echt ook bigi, koto. Het is vandaar dat het een gepaste band waren, zeg ik zelf, om hier de opening te verrichten. Ja, precies, de gepaste band. Maar dat zag je ook man, we hebben ook genoten. En daarom dat ik je even snel apart wil nemen, want ik zie je hebt ook een drukke agenda, alles gaat door natuurlijk. Maar jullie hebben het mooi gedaan, jullie hebben het goed gedaan man. En we hopen jullie in de toekomst vaker terug te komen, want jullie spelen goed. En jullie hebben echt een lekkere Sweetie Ting gebracht gewoon. Vooral voor Differenti, voor Kulturu, en bij Sweetie heb je mooi. Weet je, dus... Als mensen ons willen bereiken, als dat nog even maar zeggen, check onze Facebookpagina, Bazuinkoorformatie Sweetie Ting. En dan kom je ons tegen. En wie weet zijn we de volgende keer bij jou op het festijn om Tuchara Sweetie Ting. Lobby, die mi alabra dangasta. Jere, Kulturu TV, Sweetie Ting. Thank you brother. Ja man, ai, ciao. Meer dan naar mijn zin. Ja? Ja man. En u ook mevrouw? Ja, ik kom uit Den Haag. U komt helemaal uit Den Haag? Wauw. U geniet ervan? Zeker weten. Ja, zeker weten. Ja, ik geniet ervan. Ik zie het ook aan u. Ik zie het aan uw ogen. Ja, u straalt. U geniet helemaal. Ja man, mooi man. Hey, fijne dag hè. Hallo mevrouw, mooie koto. Kulturu TV. Wat zegt u? Kulturu TV. Ja toch? En mevrouw, wat is koto voor u, koto? Nou, een koto betekent heel veel voor mij. Deze koto heb ik al 23 jaar. Mijn 40ste verjaardag had ik hem aan. En nu weer. Dus dan weet je hoe oud hij is, hè? Wauw, wauw, wauw. Traditiegetrouw. Ziet er mooi uit, mevrouw. Ja man, ja man. Ah, we gaan nu diepie boy. Goeiedag. Allemaal mooie oma's. Sosse oma's. Black beauties. Hallo, yo, ja. Kulturu TV. Differenti, Ondoro. Hoe gaat het met u, mevrouw? Goed hoor, goed. Heerlijk, prettig, geweldig. Mag ik u wat vragen? Wat betekent koto voor u? Koto betekent die kulturu. En één woord, bigi kulturu? Wat zei bigi kulturu? Ik zeg, koto betekent mi kulturu. Nou, you kulturu. Ai, represent. Ja man, dankjewel. Mi kulturu, onze
mensen, we hebben weer iets speciaals tussendoor. Een oude bekende van vroeger. Van Replay, Surinaamse zangerband. We gaan hem even audien. Ai, kom. Fakka brada. Shitak, aman bekend toch? Ai, fakka brada. Rustig man, gezellig. Ja, zeker. Wat brengt jou hier? Onze cultuur. En, ik ben steeds meer geïnteresseerd geraakt in onze cultuur. En nou faal ik mooi, Sunny. Dus ik begin echt kennis te maken met bepaalde facetten van onze cultuur. En het smaakt naar meer. Smaakt naar meer, inderdaad, ja. Maar, je hebt een bekende gezicht, of niet? Ja, dat hoor ik wel vaker. Ik moet zeggen, ex-replay. Ex-replay. Wie kent replay nog? Ik ken die tijden nog. Dan zing je maar pokoe dingen. Sweetie. En de oma's bij loopdingen, je weet toch? Kan de ubede angawa una chisani, je weet toch? Tap replay. Je ziet toch? Dus, hey, maar breed die fusie hier, hè? Breed die fusie hier, hè? Ja, toch? En wat je ook doet, brada, loop je en krakt je blessie voor je. Ja? Ja, man. Ja, man. Ja, man. Brada, wat brengt jou hier, brada? Just the same cultuur. Ik vind het mooi om dit allemaal te zien. En misref de naar cultuur, dus kunst en cultuur. Dus ja, ik vind dat met ja zo. Oké. Maar wat is koto voor jou? Wat betekent koto voor jou? Nou, het is een diepgaande geschiedenis. En het is gemoderniseerd. Want dit was het niet. Maar de zwarte vrouw heeft dus dit ervan gemaakt. En dat is bijzonder natuurlijk. Oké, dit was het niet. Dus... Want als we teruggaan in de tijd, we hadden de vrouwen die werden bedekt door de missies. Omdat ze dus vonden dat hun mannen de rondingen van de vrouw niet mochten zien. En de zwarte vrouw heeft daar wat van gecreëerd. En het is een heel mooi product geworden, om het maar zo te zeggen. Ja, precies. Dus het is eigenlijk begonnen als een soort, hoe kan ik het noemen? Een camouflage van het lichaam. Ja, camouflage van het lichaam, maar uit de slavenperiode, toch? Ik ga inderdaad naar de slavenperiode, inderdaad. Daar ga ik helemaal naartoe. Ja, precies. Dus het is ook gelijk een culturele erfgoed sinds die tijd. Het is een erfgoed van ons. En de ene die wil hem wegzetten, de andere die wil hem bewaren. En die wil hem ook nog omhoog brengen. En zelf zeg ik van, dit moet je omhoog brengen. Alleen zijn er nog wat zaken die wij moeten gaan leren. Want ik vind dat akoto afwan waarde. En akoto in weer zomaar. Akoto in gebruiken zomaar. Akoto in waarde. En zo lees je umas mij dans de karas aan mocho poku. Dat de opokoto anafakato. Want bigi koto abing invasie van je weer en van je wakanang en jouw missie. Is dat toch? Dus je moet schrijven hey. Ja, precies. Dus eigenlijk, jij vindt dat die visie, die waarde van heel die koto, die kan meer tot zijn recht komen. Kan meer tot zijn recht komen, inderdaad. Maar als je weet waar het vandaan komt en hoe het op dit moment naar hoger niveau gebracht is. Zo zie ik dat. En dat zien we ook vandaag natuurlijk op deze mooie koto gala, georganiseerd door Differenti, Rutu, Claire. Wat meneer Brada ook zegt, het is om onze cultuur koto meer waarde en meer op de voorgrond te brengen. En dat is wat we vandaag ook zien. Maar zometeen gaan we op zoek naar de oprichter van deze dag. Hey Brada, thank you here. Welkom man, welkom, graag gedaan. Ja man, Culturo TV, stay tuned. Yes, yes. Culturo TV uit Amsterdam, no? Rotterdam vandaag, maar Amsterdam lobby ook toe. Hallo. Culturo TV uit Amsterdam, maar nu zijn jullie in Rotterdam. En hier staat een Rotterdamse en het is leuk, geweldig. Ik heb wel geen kotten aan, maar ik zie er toch wel stralend uit, hè? Dankjewel. Mevrouw, één vraagje. U heeft geen kotto aan, maar wat betekent kotto voor u? Een bigi sma. Dat betekent een kotto voor mij. Absoluut. Dan ben je echt een jaja uma als je een kotto aan hebt. Dus een sterke vrouw. Een sterke vrouw. Ja, sowieso. En wilt u dat meer terugzien in de maatschappij op de straatbeeld? Helemaal. Het moet gewoon, net als hoe Volendam zijn dracht heeft, zo moeten wij ook onze dracht dragen eigenlijk. Ja toch? En die Turken met hun lange jurken. Precies. Daarom moeten we als Surinaamse vrouw het ook dragen.
Precies. En daarom zijn we denk ik ook hier vandaag om onze Sisa te poweren. Want zij is weer een van de grondleggers weer die het verder brengt, toch? Ja, maar helaas heb ik de mijne niet bij me. Maar de eerstvolgende keer kom ik ook in een koto. Afgesproken bij deze mevrouw. Oké. Fijne dag, hè? Oké, ciao, ciao. We hebben een beetje dorst gekregen. We gaan even wat drinken. Ja toch, lekker. En dan mensen, jullie zijn achter de bar. Tegelijkertijd wil ik iets bestellen. 2 bananen voor ons. En dan wil ik ook gelijk vragen. Wat betekent koto voor jullie? Nou, ik ben eigenlijk Antilliaan, maar ik zie het zo. We komen allemaal uit Afrika. Dus ja, wat betekent dit voor mij? Vrijheid en samen zijn. Ja, goed gezegd man, mooi man. En apart dat je van Antilliaanse afkomst bent, maar toch ook in onze gemeenschap. Maar eigenlijk zijn we allemaal één, alleen andere talen. En dat je dat zo kan zien, dat is mooi. Ja man, ja man. Ja? Van de zak. Je ziet toch, zoals een lobby jabra daar. Thank you. Ja man. Yoshitaki, die er eigenlijk naar wat Oma deed. Want de Oma's zijn vandaag op de voorgrond, je ziet toch? En met die kotomissie, elke kleur staat voor iets. Begrijp je? Het is niet zomaar een katoen kledingstuk. Nou, wat mooi staan hier, een echte culturele erfgoed. En al die oma's dragen allemaal verschillende soorten. Dus ze dragen allemaal een verschillende soort boodschap bij zich eigenlijk. Dat je ziet op het dansvloer eigenlijk. Ai mensen, het is gezellig, het is leuk, awara afaya. Dus we zijn even op die gang gekomen en we zien hier ook weer een prachtige oma. En we gaan even wat vragen, ai? Oké, ik ook weer. Goeiedag mevrouw Culturo TV, goeiedag, hoe gaat het met u? Goedenavond meneer van Culturo TV, met mij gaat het altijd goed en met u? Met mij gaat het ook lekker, met mij gaat het lekker, ik mag niet klagen, ondanks alles. Zo is dat. Precies. En we zien u vandaag natuurlijk op de Koto Gala. En wat is Koto voor u? Dat vraag ik aan iedereen, want iedereen heeft een eigen expressie. Wat betekent Koto voor u? Dit is de dracht van mijn voorouders. En ik zou het niet in de klerenkast laten. Als ik hoor Koto Gala show, dan haal ik mijn koto wel uit de kast. Want een ieder, denk ik, die zich cultureel Surinaams voelt, heeft een koto. Sowieso 100%. Oké. En maar die kotos die staan ook ergens voor, toch? Elke koto heeft toch een boodschap of ja, een boodschap toch? De kleuren en zo. Nou, de kleur niet specifiek, maar elke koto heeft een boodschap. Je hebt een mocho koto, je hebt een bigi koto. Je hebt heel veel mensen hier in een echte bigi koto. Dat is echt
tot je je enkels. En dit is gewoon, nou je kan zeggen een brocobere. Brocobere. En dat is een bakadina koto. Mijn moeder weet er alles van. Dit is een bakadina koto. En een koto is eigenlijk door die Franse Susanna Duplessis heeft het ons gegeven om haar man. De Fransen hebben dit bij... Susanna Duplessis heeft het ontworpen voor ons. Ja, want als de blanke mannen bij de zwarte vrouw gingen, dat mag niet. En Susanna Duplessis had geen kind. Ah, oké. Mooi tot hier en mooi breed. Dit is een echte koto, 3 meter breed. 3 meter breed? Ja, het moet 3 meter breed. En als die mannen daar hadden, stonden ze onder die koto. Oh, Yusu? Ja. Oké. Nou, zo was het. Toen kon Susanna Duplessis niet meer tegen. Nou begonnen die slavenvrouwen. Je weet het, die ene heeft ze vermoord en zo. En dat is de geschiedenis van die koto. Die koto heeft heel veel goed gedaan. En wij hebben het mooier ontworpen. ja, precies. Dus die blakke oma's hebben het geupgrade, hebben het waarde aangegeven. Waarde, echte waarde. Aangegeven. Ja, mijn afo droeg alleen maar koto. Dus ik ben het gewend. Ik ben erin gegroeid. Ja, precies. Oké, mooi man. Mooi man. Origineel verhaal van een koto. Oké, dat is het originele verhaal van de koto. En je hebt het gehoord van een bigi sma. Voor ons, die alles al veel heeft gezien. Al tajas rondloopt. Mevrouw, dank je voor de informatie. Want ik zelf ook toch. Nou, Oké. Ik kom zo terug, mevrouw. Oké. Ik zelf weet ook nog niet veel van die koto dingen. Ik weet wel wat. Mina was Rotterdam. Maar niet zoals die grote oma mij net heeft uitgelegd. Begrijp je dat? Ja. De mensen moesten zichzelf bedekken. Zodat die vrouwen van die slaven-eigenaars, eigenhouders niet jaloers werden en zo. En terug te komen op deze oma. Deze oma is vandaag eigenlijk ook bezig met haar werk. En vandaag is haar werk natuurlijk toiletvrouw. En aan ook een soort roko you abi zou je doen, daar gaat het helemaal niet om. Maar het gaat gewoon erom dat je mensen moet respecteren, ongeacht wat ze doen. Want deze oma werkt vandaag, maar ze komt tegelijkertijd ook gewoon meegenieten en bijdrage leveren aan deze happening van vandaag. Dus dat is wel mooi. En mevrouw gaat zo door. Anokis, soort roko you abi. Het gaat helemaal niet roko, het gaat om dat je wat doet, toch? Om bijdragen, Anokis sang. Maar vandaag doe je dit, morgen doe je wat anders. Nou, van beroep ben ik verpleegkundige niveau 4. Maar als je niet stil, elke cent is belangrijk. Ik verzamel statiegeldflessen en blikken. Ik ben de enigste donkere Surinaamse vrouw. Rotterdam Kruiskade. Goedemiddag Rotterdam. En ieder die mij die flessen en blikken geven, hartstikke bedankt. Ik steel niet en ik schaam me niet. Zelfs in de afvalton gaat deze vrouw. En maakt niet uit, werk is werk. Vandaag ben ik toiletjuffrouw in Sunrise. Mensen, ik schaam me niet, ik heb geen gêne. En ik claim me altijd naar het thema. Helen Gladys Kastelen alias Prisiri Uma groet. Ik groet ook mijn kinderen in Suriname. Rashida en Sosinjo, jullie moeder houdt heel veel van jullie. Mensen milobono. Bye bye. Kijk eens, wie ik hier heb gevonden. Amande undercover toch, je ziet toch. Amakna Bakase, maar die is een designer. Een designer voor de kotos. Je ziet toch, goeiedag mensen, Cultuur TV. Goeiedag meneer, wat is uw naam? Goedendag, ik ben Gordon Mispoules Apai.
Maar even correctie, ik ben niet de designer vanavond, maar ik ben wel een designer en een stylist. Correctie, hij is niet de designer van vanavond, maar u bent wel een designer en een stylist. En heb je ook bijgedragen aan één van de kotos die je vandaag ziet? Nee, ik ben vanavond alleen om de gasten aan te kleden. En ik heb gezorgd voor de hoofddoeken en de schouderdoeken voor het keukenpersoneel. Oké, dus jij bent gekleurd. Ja, zeg maar. Oké, maar je bent mooi gekleurd, want alle de oema's... Kijk, nou oma Sani eigenlijk, maar eigenlijk de man die ook toen met de bakagrong. Maar eigenlijk de voorgrond naar de oema's, zie je toch? En ja, ik zie wel dat je je werk hebt gedaan, weet je wel? Ik doe mijn best. Als kenner van het traditioneel klededrag van de Surinaamse vrouw, over het algemeen, dan probeer ik altijd mijn best te doen om het zo mogelijk voor ze aan te doen zoals het hoort. Ja, precies. En wat ik iedereen ook vraag toch, want iedereen heeft een eigen mening. Wat betekent koto voor jou? Wat, in jouw woorden, wat is koto voor jou? Koto is het allermooiste wat de Surinaamse vrouw heeft gekregen. De tot slaaf gemaakte. Koto is niets anders dan een eigen ontwerp van de tot slaaf gemaakte toen der tijd in Suriname. Dus het is waardevol. Ja. Het is eigenlijk begonnen als een soort waardeloze Sani eigenlijk tussen haakjes? Precies. De koto is eigenlijk ontworpen door de tot slaafgemaakte, omdat zij qua lijf heel mooi gebouwd waren. En de verleiding was te groot bij de slavenmeesters. Toen hebben de vrouwen van de slavenmeesters besloten om grote stukken doeken aan te schaffen om de tot slaaf gemaakte vrouw te dekken. En naarmate en door spieken bij de witte missie heeft de tot slaaf gemaakte zwarte vrouw haar eigen kleding ontworpen. En dat zien we vandaag de dag, toch? En zou je dat ook vaker op de straatbeeld terug willen zien? Zeg maar hoe je dat bij die Arabische mensen ziet. Die man weer de gileba, toch? Met trots. Alles sobra, je ziet dit maar weer de Sani. Zou je dat ook vaker terug willen zien bij ons gewoon? Dus zeg maar als je op straat loopt, een koto daar op de hoek. Foto's zijn je overal. Zal het mooi zijn? Absoluut. Ik zeg, de Surinaamse vrouwen in het bijzonder, ze moeten hun plek kennen en hun plek weer innemen. Als de Marokkaan, de Hindustan, de Javaan gewoon met hun eigen klededrag de straat op durven te gaan, dan moet de Surinaamse vrouw dat ook kunnen. Oké, dat hebben we wel mooi gezegd. Dus Brada zegt hoe die Turkse, Marokkaanse, Arabische, Indische, maakt niet uit wie, hoe ze hun klederdracht representen. Deze Brada zegt van de Surinaamse Oema moet zeg maar haar plek weer innemen om die waarde die we al hebben, om gewoon te claimen en ja, te presenteren, zeg maar. Zoals andere mensen dat ook doen met hun cultuur. Dus gewoon een stukje uiting en dat zou mooi zijn. Ja, mee eens eigenlijk wel, ja. Mee eens. Ik zou het ook tranger vinden als ik die dingen vaker op straat zou tegenkomen. Ja man, dankjewel man. En wat kunnen we van jou verwachten in de toekomst qua design, stylist? Qua design, ik ben woonachtig in België, helemaal aan de Franse kust. En ik wil graag de eerste zwarte man zijn die een zeg maar atelier opent in België. Ik heb 2 weken geleden de Surinaamse dag in België mogen meemaken en helpen organiseren. En ik mocht een witte madame daar aankleden in een Surinaamse koto. En dat viel heel goed in de smaak bij de Belgen. En ik zeg, ik wil de Surinaamse koto introduceren in België, want dat hebben ze nog niet daar. Niemand gaat gekleed met een koto. Dus ik zeg, ik probeer dan, vanuit Suriname is het naar Nederland overgewaaid. Dus ik zal hem vanuit Nederland meenemen naar België. Ik zeg, met de koto in de hand breek ik door in België. En jij zal doorbreken in België, brada. Want dit is naar Gada Rocco. Ik zie het ook, ik voel het ook. Je gaat het maken, je gaat het doen. Je bent goed bezig naar een goede missie. Je ziet toch? Wij kunnen onze cultuur op zoveel areas verder brengen, broer. Bali is bekend, dansi is bekend, pokoe is bekend. Maar kleding,
onderwijs, konie, je weet toch? Want we hebben voeroe talent. En het is vaak op de achtergrond of we hebben niet de kans om te laten zien. We hebben de kans. Correctie. We hebben de kans, maar wij pakken het niet. Omdat wij prioriteiten stellen. Wij als donkere mensen stellen prioriteiten in andere dingen. Maar als we gaan kijken hoe de anderen hun tijd besteden, in het onderwijs bijvoorbeeld, dan kunnen wij het ook maken. Als zij het kunnen, kunnen wij het ook. Ja man, takje mooi man. Als zij het kunnen, dan kunnen wij dat ook. En dat nogmaals, ik blijf het zeggen man, differenti toch? We komen anders. We komen anders. En dat blijven we ook doen. We blijven anders komen op elke facet. En dit is natuurlijk weer een stapje vooruit in de progressie. In het plaats innemen van onze klederdracht. Onze kulturusani. En deze man heeft zijn missie in België. Is helemaal hier naartoe gekomen in Rotterdam. En dat zijn van die mooie dingen, weet je. En brada, ik ga je danken man. En ga verder met je werk man. Milobe man. Ja man, Yusuf man. Ja man, dankjewel. Ja. Goeiedag meneer. We hebben te horen gekregen dat hier een verborgen talent ook zit. Ja. Ik hoorde dat u een zanger bent. Nou, niet echt een zanger, maar hobby zing ik wel, ja. Als hobby loop zingen. Als hobby loop zingen? Oké, en waar zingt u over dan? Maar voor cultuur, ik loop cultuur zingen. Cultuur zingen? Laladrong, da mide. Laladrong. En sana juning eigenlijk? Mijn naam is Steven Amatkario. Aangenaam, aangenaam. En sa charju tire, ja tapa, Fosten, gran, gala, koto, gala. Sa charju tire. Wel, mina lid voor de vrienden route. Dus ja, even groep apwantani, ja, biflanga wa ano. Ja, precies. Ja, precies. En Yoshitaka waka? Yoshitaka waka, ja. Ay, waka, span? En apokui singi mooi, dus hoe breed die? Hoe breed die nou een geslaagde day? Nou, een geslaagde day, ja. Mooi man. Thank you, RR. Thank you man. Ja man, Cultuur TV. Altijd dus Cultuur TV, top. Ja, vooral de opname voor Suriname, Milop Ding. Ai, die Cultuur TV, je ziet het. We groeien. We groeien Suriname, zowel hier, we groeien en we krijgen lobby overal en we geven lobby terug man. Ai, trangen man. Sami wanta kite, alibi kon trangano, libi kon moro hebino, alibi lai so meni sorgo gideng na in Suriname. We prakseden, ala de brada nga sisa na Suriname, power, en one day amus kombong. One day I moest kombong. Hey, dankjewel brada. Ik ga niet weer zeggen Gronski en zo, maar Gronski. Ja man. Hey, lobby man. Tranga man. Ja man. Lobby man.
lijken wel een beetje op. Maar het is een familielid. Het zijn? Nichten. Nichten. En mevrouw, goeiedag. Ja, waar moet ik beginnen eigenlijk? Maar wat is koto voor u? Of laten we het goed doen. Wat is uw naam eigenlijk? Mijn naam is Schenke. Hoe? Schenke. Schenke. Ai. Ja, tranga. En wat betekent koto voor u? De koto betekent voor mij zoiets moois wanneer je het draagt, toch? Voel je al een verandering. Alleen bij het dragen? Gewoon bij het dragen. Bij het dragen alleen al, omdat we weten waar het vandaan kwam. Ze wilden al het moois van ons verbergen, toch? Onder die koto. Maar we werden alleen maar mooier. We werden alleen maar mooier. Ze dachten al die vormen moesten een vol masra, toch? Het moest weg. Maak het maar een grote, hier, maak dit groot, al die vormen weg. Maar dat maakt ons alleen maar mooier. Want niet alleen wanneer je dit van ons ziet, zijn we mooi. Precies. Snap je? Snap je, man? Ik snap hem, man. Hey, takkie mooi, man. Dankjewel, man. En wat wilt u nog morgen meegeven aan de nieuwe generatie die nog niet zoveel weet van koto? Wat wil je meegeven? Wat ik mee wil geven aan onze nieuwe generatie, aan onze prachtige, mooie, donkere prinsessen. Toch? Niet wanneer jullie alles buiten zetten, betekent dat jullie mooi zijn. Niet wanneer de mens je borsten, je blote buik en je billen ziet, want jullie zijn allemaal prachtig. Maar niet alleen dan is dit je waarde. Ook zo heb je waarde. Want jullie zijn alleen maar waarde. Schat jezelf op de waarde die jullie hebben. Jullie zijn bloemetjes. Dus voor mij, voor de jonge generatie, voor onze mooie jonge dochters en degenen die nog komen. Let op jullie zelf. Ja toch? En schat jezelf naar waarde. Ja? Let op jullie zelf en schat jezelf naar waarde. Echte EG-waarde. Hey, dankjewel, Sisa. En ben je ook van het team Differente, toch? Ben je van het team? Ik ben van de family. Moro close, harde kern. Oké, man. Hey, maar jullie hebben het goed gedaan, man. Asai Waka. En we hebben veel mensen gesproken, behalve de oprichter. Ze komt er zo aan. Nee, haar moeten we hebben. Sowieso, man. Hey, tikade, hè, Sisa? Ja, man. Oké, ciao. Ik heb een kleinigheidje voor u. Ik heb een kleinigheidje voor u. Nou, Chisani. Maar ik hoop je waardering. Het komt uit mijn hart. En wie zo ik ben, ik respecteer die, want ik ben een vriendin. En zo. Oké. Maar ik waardeer het voor wat je tot nu toe voor mij hebt betekend in 2016. En daarvoor wil ik jullie bedanken. Nanga Aisa mama. Ja toch? Want kata beseri. Ja, grand tangi kudati. Applaus mensen. Nog swakire. Pou. En dan heb ik voor mevrouw Kastelen. Of zou je willen voorlezen wat er staat, alsjeblieft? Edme Berghout, moeder, oma, cultuurdraagster en levensgenieter. Wie eet jouw, gran. Uitgereikt door die Vriend Afro-culturele organisatie Rotterdam 30 juli 2003. Oké, en dan komen we nu met Missy Kastelen. Jawel. Mevrouw Kastelen, je long, je kruiskade. Ja toch? Je tek metro gaan nooit, je tek metro gaan zuid. Ja toch? Kom deze kant. Dat was mijn Draai. idee. Voor die was mijn idee. Ja toch? Dus maar de orde op je van nodig. Idee. Daarom met je op Chisani uit Hermie Ati. Want u verdient het. Dank u wel. Lees wat is dat? Helen Kastelen, Rotterdamse 1000-pond en levensgenietster, Prisiri Uma, gangmaakster van Surinaamse events in Rotterdam. Wie ik Giu Grani, uitgereikt door die Vriend Afro-culturele organisatie Rotterdam 30 juli. Alsjeblieft. Oké. Last but not least, die andere is ook op die hand. Er is een hand daar. Laatste. We gaan opzitten om iets op de slauwe dansen. Oké. Mama. Na zo kari. Mama. Ja toch? Want ik ben bij doen sambo. Ik ben daar gewoon kring. Dat klaar? Hier ben je fout. Of je had het anders ook zo kunnen aanpakken, Claire. Maar Claire maak je niet druk.
Maar u bent er altijd ook voor mij geweest. Hij zei mama, ik ben daar. Fosten bigi koto show, ik ben daar in 2016. Daarom heb ik je gran in die. Alsjeblieft, mag u even lezen. Moeder, onderwijzeres, schrijfster, cultuurdraagster, dinari, een vrouw met een groot haar, een duizendpoot, wie ik jouw grani, uitgereikt door die Frenti Rutu, Afro-culturele organisatie. Rotterdam, 30 minuten 2023. Grantanje, die Frenti Rutu. En daarom, we want give you aan anodisi. We want give you aan anodisi. En alles wat u ook doet, ga verder met wat u doet. Want u verdient het. Onum jaro soyara. Nee, niet. Oké, alsjeblieft. Grantange mema. Alsjeblieft. Mensen, applaus. U mag plaatsnemen. Dus die de cultuur dragen en mag een warm applaus voor deze 3 dames in zijn geheel. Hi mensen, Culturo TV is hier toch, differenti. En we zijn nog steeds hier op de mooie koto gala. En op deze gala komen we ook nog steeds verborgen talenten tegen. En hier weer een talent, voor velen al bekend en voor sommigen misschien nog niet. En daarom gaan we even deze man benaderen. Vakapa? Ja, ik ben rustig, Ja? Lekker? Ja, als je het zo in de bakken, dus alles lekker toch? Zomer, mooi weer, mooie kotos, dus als aan lekker. Ja, precies. En voor de maar ook toch? Want jullie hebben wel Pokémon toch? Ja, dat is Masabi poëzieband, dus zanger van poëzieband. Ai. En wat heeft jou hier gebracht? Ja, ik moet zo meteen optreden. Dus ja, maar gezellig, dus maar even, zo meteen. Ja, precies, oké. Dus deze man gaat zo meteen zijn ding laten zien. En ja, hij gaat ook kleuren natuurlijk op deze dag. En het gaat mooi uitpakken toch? Want alleen al poëzie, dan wil je poëzie. Shit toch? En ja, wie breekt die takkie dat je dit jaar? Support Assisa, Claire, ik kom zo bij je. En TKD'er hè? Ja man, en nog veel succes met je muziek. Ja man, Cultuur TV. Ja man, lobby man, ja man. Ai mensen, daar is ze dan. Onze grote bigi prinses hier, die dit heeft georganiseerd. Mensen, hallo. Oh, dag lieve kijkers. Jouw naam, wie ben jij? Claire Christine Cornet, ben ik. Dit is Claire. En Claire, eindelijk hebben we jou te pakken gekregen. Eindelijk, je bent druk bezig. Iedereen wil wat van jou op deze dag, is begrijpelijk. Dingen moeten... Over, maar ik geniet hoor. Ik probeer te genieten en jullie zijn er, dus ik weet alles aan Ekoboom. Ik hoop de volgende keer dat er nog heel veel mensen komen. Dit is voor ons een try-out geweest. En nu al vind ik een succes. Ik hoop dat jullie het ook leuk vinden. Ik hoop dat jullie ook genieten. Wij genieten sowieso. En Unjangba. Nog niet. We gaan eerst werken, daarna gaan we eten. Oké. Maar wat ik je wil vragen toch, want je moet zo weer door, je bent druk. Hoe ben je op dit idee gekomen? Hoe is die visie ontstaan om een koto gala te organiseren, zeg maar? Nou, eigenlijk heb ik in 2016, had ik al een koto gala. Dat is in 2016 geweest. Daarna ben ik andere dingen gaan doen, ben ik verhalen gaan schrijven, Aisa Mama. En toen kwam de corona. En toen op een gegeven moment moesten wij stoppen. En ja, het bleef maar borrelen in mij. En ik dacht van ja, ik moet nu weer wat gaan doen. Want het is heel stil in onze eigen Surinaamse gemeenschap, hè, Surinaamse cultuur. Mee eens? Dus ik heb toen gezegd van, en mi heb ook een cultuur en mi heb ook een ching. En ik heb toen gezegd, ik ga een koto gala, alle de bigisma en vooral de sma via de bigisma, ga ik iets organiseren. En Aiwaka. Aiwaka. Je ziet ook dat het loopt. Weet je wat ik zie, zeg maar? Want hoe lang heeft dit proces geduurd, zeg maar? Hoe lang? Nou, ik kreeg een ingeving in maart. In maart heb ik een ingeving gehad om dit te mogen doen. En dit is het geworden. Precies, dus... Maar ook vooral samen met mijn crew. Die vriend die route.
Om niet te vergeten. Niet te vergeten, want dit nami bakamang. Weet je, mijn groep is echt mijn allesje. We delen alles, lief en leed, we zijn een familie. En zijn er mensen, als er mensen zijn die ook zich bij ons willen bijvoegen, ze zijn welkom. Oké, mooi man. Want wij doen toneel, we doen aan zang, we doen verjaardagspokoe, we doen koprobetje doen we doen alles. Dus hoe ik het zie toch? Je kreeg een ingeving in maart. Toch? Is een zaadje. Toch? Ben je gaan planten. Toch? Je hebt waarschijnlijk ook een beetje tegenwerking gehad. Sowieso. Zelfs vandaag had ik echt zoiets van ano waka. En tot nu toe voel ik het ook van. Wat sande, maar we gaan door en we blijven positief. We blijven positief. Ja, precies. En kijk wat eruit is gekomen toch? Dus natuurlijk, we hebben allemaal strijd als we iets willen doen, altijd. Deze sma heeft ook aan strijd gehad. Zaadjes gaan planten. Winterbekong, storm en zo. Voorroe, oude dingen weghalen en zo. Maar die plantjes gaan groeien, die takken gaan groeien. Kwamen takken eraan. Bromtje nou, en dat is vandaag de dag. Dus vandaag de dag zie je de vruchten ervan. Precies. En ik moet zeggen van mijn jongen, maar ik ben nog steeds ook aan het leren. Dus mi etak altijd taki. Sami kale voor de bijuan voor mij, voor uno, ja toch, mi eteki. En voor ons map de ja zo idee, en vind ik dat ik kan de mine doen sang van mijn dwing, mi ga ubel me. Dat want lezen dat met doen trafasi. Maar ik hou van leren en we zijn gekomen om te leren. Man sabi man, maar leri man. Wauw, mooie wijze woorden man. En wat is koto van jou dan? Koto is me alles. Koto mijn grootmoeder, mijn trotro, mijn afo. Vroeger droegen ze koto. En ik zeg, soms vind ik het jammer dat wij niet gewoon kunnen opstaan en onze kotos kunnen aantrekken. Ja toch, maar dan worden we misschien raar gekeken op straat. Maar ik vind, want wij moeten onze cultuur opliften. Als je naar de Albert Heijn wil gaan met je koto, moet je gewoon je koto kunnen aantrekken. Ja toch, en je hoeft niemand te vertellen waarom je je koto aan hebt. Niet alleen wanneer we feest hebben, moeten wij een koto kunnen dragen. Ja toch, we moeten elke dag een koto kunnen aantrekken. Ja precies, want die koto zoals de hoofddoek Anissa... worden waarschijnlijk op 3 bindwijzen gevouwen of gemaakt? Je hebt verschillende, en ik ga je eerlijk zeggen, manen sabi man, maleri man. Kijk, ik heb nu ook een hele mooie, volgens mij is deze wacht me op de hoek. Aiwaka? Ja toch? Het is gemaakt door mevrouw Pauline. En ik ben er heel trots op. Als mensen willen weten waar wij onze kotos maken, kunnen ze ook contact met ons opnemen. Is goed. Oké, mooi man. Ik wil je niet langer ophouden, aan de ene kant wel. Maar Adverteren, weet toch? We gaan nu naar het volgende. Er gaat nog heel veel gebeuren. We hebben een prodomissie, er komt een prodomasra. Er gaat een ticket naar Suriname gaat eruit. Er gaat een Anissa gaat eruit. Furusa moet gebeuren, Etefaneti. Ja, we houden het hoofd koel. We houden het hoofd koel. Het is sowieso al geslaagd, Sisa. Het is geslaagd, man. Bless you, man. Echt waar, man. Dank je. Ik dank cultuur.com dat jullie hier zijn, want I miss Ukunu. Maar Udoro. Door een roosje? Zie toch? Dank je wel. Gaan jullie ook zoiets wat eten? Uteku pauze, uteku rust. En dan gaan jullie verder in de avond verder. Ja, Abu? Ja, man. Bless you, man. Ai, mensen. Cultuur TV. En we zijn nog steeds hier. We hebben net de visie gezien van deze gala. Claire, maar we zien ook de hele tijd een andere visie. En die gaan we nu aanspreken, want wie is deze bijzondere vrouw? Wie is deze vrouw die botten ook een beetje laat draaien vandaag? Ai, goedenavond. Goedenavond. Ik ben Miss Filipientje. Ik ben Jacinta Derby, a.k.a. Miss Filipientje. En ik ben de MC van vanavond. En samen met Claire om het bootje te laten varen. We varen al, dus Claire heeft het tot zover gebracht. Dus we zijn samen op het bootje met Claire die dit zo mogelijk heeft gemaakt. Dat we met z'n allen hier zijn vanavond. Ja, precies. Dus jij hoort bij het team, toch? Differenti Rutu. Die dreamteam van Differenti Rutu. En ik voel me vereerd. Ja, precies. En we zagen jou ook op de voorbereidingen met de reclames en zo. Je had het heel leuk gedaan met de reclames, met je dansje en de boodschap hoe zij met Chari en zo.
waar, ja. Ik maak ook reclame, filmpjes en ik, zeg maar, ik ben gewoon op YouTube dat ik video's maak om de cultuur uit te dragen en daar ben ik mee bezig. En zo heeft Claire me ontdekt. Ah, mooi man. En ja, Claire dit is zeg maar een première voor mij dat ik voor het eerst iets mag presenteren. En ik wil Claire heel hartelijk bedanken dat ze mij, die gunfactor van Claire is hoog, dat ze mij heeft gegund om hier te staan. Dat we samen onze Surinaamse cultuur uitdragen voor de jongeren die na ons moeten komen. Want het is zeer belangrijk dat wij overdragen, want de ouderen van ons hebben al op ons overgedragen. Klopt. Wij moeten ook doorgaan om dit niet te laten uitsterven. Want dit zijn wij, dit is onze power, dit is onze kracht. En het mag niet vergeten worden. Want je kan vergeten peekmopo. Want als je vergeet peekmopo, je man sappe go. Je bent sabi peekmopo, je bent sabi grong, je bent sabi cultuur. Je bent sabi rutu. Want je sabi rutu, dat want ik daar bongen op een grof vallen. Precies. Ja. Dat wil ik zeggen. Nou, dankjewel. En ik zeg eerlijk, je bent echt ja, hoe moet ik het zeggen? Contact aan ons potto, je ziet toch? En dan is het wel gezegd, je weet toch? We houden het gezellig, we houden het positief en we proberen samen met z'n allen om iets moois van te maken. En iedereen die vanavond het evenement heeft bezocht, wil ik bedanken dat ze hier zijn. Dat we met z'n allen elkaar kunnen steunen om dit, dat we door moeten gaan zeg maar met dit. Ja, precies mensen. En we gaan ook door. Alsjeblieft, bradas en sisas, we gaan door. Laten we onze cultuur meer op het voorgrond gaan brengen, je ziet toch? Laten we het hoog houden mensen en no forget peekmopo. Alla de karden grawanfi, alla de troju watra, no forget it. If you forget it, dat tamara je go doorang. Alla de. En dan ga je die verandering in je leven zien. Ik praat uit ervaring. Ik praat uit ervaring. En ik geloof je. Sisa, dankjewel. En nogmaals mensen, ze zeggen vaak kleren maken de man. Ik zeg vrouwen maken de kleren. En vrouwen maken de kleren en ik wil zeg maar bedanken wil ik Maisa Holband, Wendy Molijn, a.k.a. Maisa Holband bedanken voor deze mooie kleding die ze helemaal uit Suriname voor mij heeft gestuurd. En heeft gemaakt op naar mijn wens en samen met haar creativiteit. Wat onze bigismas ons geven, onze ingevingen. En dit is hem geworden. Dus Wendy Molijn, a.k.a. Maisa Holband. Thank you, Sisa. Lobby. dankjewel man. Kleren maken de man, vrouwen maken de kleren. En dat zie je ook vandaag. Want als die vrouwen het dragen, dan komen die kleren tot leven. Kulturo TV. Bra!